Leuk dat je me al even zo naar een vlog. Hier ben ik in Turkey met mijn vriendin Susanne. Ja. We kennen die dingen niet dan. Dus zo'n uren. En hier dadelijk op reis. Maar eerst nog even de TomTom updaten. Nou, gaat lekker joh. Tot 23 minuten. Oh, dat. Zo, het kwartier wel aardig op een del. Is het ook mij, Poessuipie? Nee hè, doe eerst net mij. Ja, het is klaar voor vertrek. Hey! Eurotunnel naar Shuttle. Dit is in Folkestone. En dit is Kokelles. Dit is wel Eurotunnel Kokelles. Dus ik wil even Kokelles invoeren. Kokelles. Kokelles, ik wil in Kokelles leven. Nou hoor, joh. Huppakee, ik vertrek. Wij hebben hier. Wij hebben. Ja, ik ga er achterin zitten. Wat is het? vind ik leuk. Je Friesland uit of zo? Dit is. Dan komt Friesland hier erin. Ik denk de gemeente uit. De gemeente, letten ze dat deel hebben we nooit. Die hebben we nog van. Wat gebeurt hier? Ongeluk. Dit is maar makkelijk foto. Dit is wel heel old school flitser. Ja, old school flitser. Je hebt gewoon als zo'n. Je hebt gewoon een EOS 450 De D'tje. vraag is, zit er een flitser op? Die wacht op een aanslag, dus zou ik. Zit die man in, joh? Ik geef wel heen en wanneer. Kwart over 8. Ja, het is 7:15. Nee. Ja! Zit net. Ja, je ziet gewoon een man al moet de auto te smoken. We gaan nog 43 minuten om op het hier te komen voor u. Ik vind het leuk, hè? We zijn echt stil. Ja, dat is wel echt stil. Die wordt een aparte file als hier niet de dik afsluiten. Ik kon net zien dat er gebeurt weer. Dus die wordt Jet daar maar hier achter, maar we rijden een rotonde om en dan komen we zo weer de dik op. En de file is wordt. Nee? Ik ga hier de reservé. Een incident in de tunnel. Dat is kan niet, er is een incident in de tunnel. Timetable disruption. Incident in the tunnel which has been resolved. Oké. 30-minute waiting time for the terminal. Validate, ik vind het helemaal prima. On rear view mirror. Nou, ik ben wel op 10. Ik ben hier, wat is nou? Het is 11:12. Nou, we moesten uiterlijk om 10:12 wijzen. Dus met 20 minuten met 10 in principe. Nou, dat is fantastisch. Ik ga hier die hoe 4 dagen worden. Oh my god, we zijn een shoppingcenter. Oei, oei, oei. Oei, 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 oei. England, here we are. En we terug, dan rijden we nou op het verder aan. Net al hier. Nou, hier hebben we erbij. Die wijze hier, bij Riviera hier. Massa museum weer. Ja, nee, kom eens hier. Hey. Een mooi zeemermin van het bij. Ik ben er. Museum. Golden hour. Zo, nou, daar gaat hij. You had a good journey? Yes, yes. Yes, thank you. Yes. See you later. Great, thank you very much. You're welcome. Heel bedroomd. Wat was die dan? Ja, mijn familie kan ik voor. Ik al 10 is wie dat ik ben. Ja, en ik zit heel met mijn voet in een sleer. Een soort van openbaar theater of zo. En dan kan men meestal een man die een act, die onthut erin. En dan wie onthut erin, maar die is een act. En dan kreeg ik een blessureonderwijs.
Eerst in zijn voet. Oh, dat is nu een ijzer recht. Oh, en toen, ik wil alleen maar achteruit rennen. Toen ran heel apart achteruit, maar ik heb er plat voor. Zo, ik heb nou die pap de hoed er even af in deze man. Speciaal voor u. Huppakee. Kijk, hij zit op een groen. Good morning. Two. Wat ham en wat zalm. Spek. Jasje. Haai, rustig. Lekker in het leven. Transportroute. Nou is het ook naar Michiel te filmen. Want ik ben hier eigenlijk voor een opdracht. Het is alleen maar vakantie. We gaan naar Michiel de Koning. Want hij had al zijn spul verkocht. En nu dat er een opleiding bij het Schumacher College. Ja. In de Griende. Hij zit in de Griende. Hij zit in de Griende, dit is een soort van Griendeboer. Suzanne die maakt het programma voor onder Friesland. En daarom moeten we Michiel wijzen. En Michiel die werkt hier in het Schumacher College. Ja, daar is dan heen en dan kan ik dingen leren over tunkeren. Even naar de wc dan, meisken. Please do not use this site yet. Maar dit is wel een aardige bekleding dit, hè? Aha. Nou, gelukkig ben ik een beetje lichter. Nee, zeker recht. Lichter? Ja. Oh ja. Oh ja. De drol is gedropt. De drol is gedreven. Verdreven. Hey. Hey. Scotty! Nee, Koud water, hè? Freedom! Fucking right. Nou, tot de volgende keer. Duimpjes. Reageren. Abonneren. Nou, zo was het. Doei. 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 Nou, doei. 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 Nee. Meh. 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 Nou even Meh. even tong. Meh. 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 Nee, ze komen net. Ik ben bang. Jammer.